ZVL. Omroep ZVL. Auto's, bussen en vrachtwagens. Die hebben wij genoeg en we maken graag gebruik van de Westerschelde-tunnel om naar de rest van Nederland te kunnen. Maar volgend jaar moet de tunnel 3 maanden dicht. Dat is een probleem. Dat is een heel groot probleem. Vooral voor de mensen in Zeeuws-Vlaanderen. Ik bedoel, je moest je betalen voor de tunnel. Dat is natuurlijk geen probleem, dat doe je dan. Maar als je 3 maanden dicht gaat, dan heb je geen verdere keuze als Zeeuws-Vlaming. Stel je moet naar Vlissingen, nou, dan moet je dus helemaal omrijden via Antwerpen. En dat is denk ik een heel probleem. Dat is een grote ramp, ja, voor iedereen. Want als ze dan van de andere kant af komen, dan moet je door die tunnel, kunnen ze niet. Dan moet je 90 kilometer omrijden. Ik denk van een hele hoop mensen wel. Ik kom Zeeuws-Vlaanderen niet zo vaak meer af. Maar dan zijn we blij dat we de tolvrij zijn. En dan krijg je dit gehannes. Kijk, vroeger had je de boot, de pont, had je 2 ponten. Moest je ook wachten. Maar nu, je hebt de mogelijkheid door de tunnel. Nou, je kunt zo doorrijden, maar als dat straks die paar maanden dicht gaat, denk ik dat wel een probleem wordt. Dat is een ramp voor veel mensen, ja, denk ik. Omdat ze afhankelijk zijn van vervoer aan de andere kant van de Schelde. Ja. En als je moet omrijden, dan wordt dat natuurlijk wel een heel lastige zaak. En als je dan ziet in die loop der jaren hoe het teruggelopen is in allerlei dingen. En alles gaat naar de overkant. En alles gaat naar de Randstad. En dan denk ik van, ik heb het gevoel dat daar een soort ubermensen zijn. Wij tellen niet mee. Wij tellen mee. De Zeeuws-Vlaanderen is niet interessant. Maar er zit een hoop werkgelegenheid. ZVL. Omroep ZVL.